Op verschillende plekken in Den Haag en Scheveningen, waaronder bekende locaties zoals het Koerhuis, de keerlus van lijn 11 en de Koninginnegracht, komen vervolgens trams uit de serie 201-216 voorbij. De zogenaamde Zwitsers. Ze zijn telkens vergezeld van een vierrassige bijwagen uit de serie 751-781. Deze trams hadden de bijnaam Zwitser gekregen, niet omdat ze daar gebouwd waren, maar wel omdat ze een pneumatische stuurstroominstallatie hadden, gebaseerd op een Zwitsers ontwerp. Ook had deze serie trams luchtdrukdeuren en luchtdrukremmen.